alle guren. En dat ik toen zit dat nog met die rug. Hoe bleef me weer? Hoe bleef je weer? En dat ik weer wat is ik weer een spel. Kom naar het buffet. Kom naar het buffet. Alles wat toen zit ik doen met de spel. Schut nog eens in. Schut nog eens in. Vier huppen door zin en kom op. Schut nu nog eens in. En je moet tellen tot 4 met z'n allen.